Het Sintje skien het weer in Sint-Anne. Maar dat wie juist er wel los. Alle drijnwetters waren vaak grote problemen. De brandwacht moest alles op alles zetten om vat te komen dat het dak van het zwembad instwaarten zoe. Door een gat te maken in het plat dak van 30 bij 30 centimeter ongeveer. Waardoor eigenlijk het water de druk eraf kon. Het water het zwembad in kon vallen. Ja, het wie ziet een balling in, de verkeerde kant uit. En gekraak, hier een stuk. Een dij later zit de schrik er nog goed in. Ook bij fysiotherapie Impuls. Ze moeten de zaak ontdrommen, want de constructie levert nog heel tijd gevaar op. Wij moeten nou net meer gebruik maken de komende weekend tot man van onze praktijkruimte. Hoe slim is dat voor jouw bedrijf? Nou, het is vervelend. En we zijn dit tijd bezig om andere praktijkruimte te zoeken. Om alle behandelingen die in deze praktijk gebeuren, ergens oors te doen. En als het een beetje mooi zit, dan draaien we gewoon mooi weer verder. De fitnessruimte in de sporthal is het gewoon iepen. Maar het restaurant net. En dat zal ik nog wel even dworren. Het ziet er net goed uit. Er is een behoorlijke verzakking waarneembaar van de draagbalken. Er zit wel een verzakking in het midden van, ik schat, 70, 80 centimeter. Ja, dat is toch behoorlijk. En dus die schade is behoorlijk. Dat kunnen we nou met visuele waarnemingen wel concluderen. Jonken alle drijnwetter is verder nog niet duidelijk hoe de oorzaak. Het gebouw gaat al een skofje mee, maar is in 2000 nog renoveren. Dakbedekking is toen ongepakt en dat soort zaken. En delen van de constructies ben ongepast. Dus ja, dat is de zo'n hier waarom. En het verbaast dus gewoon dat dit gebeuren kon. Van vrouw Venema zit er neer toers op als alles inpakken en meenemen. We gingen gewoon verder. Skelet, kiet dat ik mooi? Ja, die moet ik mooi. Die kan het steen blowen.